Maar ik ga eens in bij de bar zetten, want als band heb je ambities. Dat mogen duidelijk zijn, dat had je ook al even verteld. Maar ja, daar komt er een plan en een plan kost geld. Heel veel geld. Ja, heel veel geld. Best wel heel erg veel geld, ja. Vertel eens, wat zijn jullie van plan? Nou, we willen graag een album opnemen. En daar gaan we ook al mee beginnen. En een heel groot deel daarvan eigenlijk financieren we ook zelf. Alleen er zit gewoon nog een heel groot deel in voor het uitbrengen, het mixen, het masteren. En natuurlijk gewoon de studiouren. En we hebben een ontzettende gave studio ontdekt al in 2016. En daar willen we gewoon heel graag daar aan de bak. En dat kost ons ongeveer heel veel geld. En wat wij proberen te crowdfunden is €10.000. Wow. En dat is voor ons een groot bedrag, maar ook voor heel veel anderen. Maar het gaat nog niet zo goed met de crowdfunding. We zijn hem vorige week vrijdag begonnen. En we zitten nu op 17%. En dat is al aardig. Alleen we hebben nog ongeveer 39 dagen te gaan. En we proberen eigenlijk zoveel mogelijk mensen wel ervan bewust te worden van dat het echt iets is wat best wel waar veel bij komt kijken, waar we nog heel veel voor moeten doen. En dat het met name gewoon een heel gaaf product gaat worden in oktober. En zeker als de crowdfunding ook behaald is met de €10.000, dan brengen we onze eerste single ook uit. Dus we proberen heel veel mensen gewoon te triggeren ook van het komt er echt aan. Het is geen onzin. Het is echt gewoon bloedserieus. En maar goed, we hebben gewoon nog donaties nodig. En we hebben hele leuke tegenprestaties van een ontbijt op bed tot aan Koken bij mensen thuis, de afwas doen, Skype-sessies, noem het maar op. Alles kan. Ja, zo gek als mogelijk. Maar ga je ook nog ergens spelen of is het toch vooral afwassen? We hebben ook huiskamerconcerten. Ja, dat komt er ook bij, ja. Hey, de ene plaat wordt voor 2000 opgenomen, de andere voor een ton. Dus jullie zitten er mooi wat tussenin. Je hoeft de rekening niet uit te leggen, maar hoe zijn jullie op dit bedrag gekomen? Heeft dat met een dure studio te maken of met een duur productieproces? Beide. Ja, voornamelijk, we zijn in 2016 zijn we daar al geweest bij die producer en bij die studio. En, is dat geheim? Of? Nee. Wie is de producer en wat is de studio? Bouke van der Laak is de producer bij Studio Spitsbergen. Ja. En waarom hij? Er was gewoon gelijk een klik vanaf het eerste moment. Het muzikaal en gewoon vriendschappelijk ook wel. Ja. Dus Nee, maar ik kan me voorstellen, meestal zijn bands ook, jongen, die plaat vind ik goed, die vind ik goed klinken. En dan zoek je erbij, wie heeft die plaat gemaakt, opgenomen, et cetera. Zo is het bij jullie ook gegaan? Nou, het grappige is dat toen wij hem ontmoetten, toen waren wij nog heel erg in een soort ontwikkelingsproces van hoe klinken we nou. En hij, zonder dat wij, je moet altijd aan iemand uitleggen hoe muziek klinkt. En op het moment als jij mij vraagt, hoe klinkt jouw stem? Ja, leg dat maar uit. En dat is in een studio het allermoeilijkste. En op het moment dat iemand aan de knoppen draait en jij denkt van, oké, wow, hij heeft ons echt begrepen van wat we hebben uitgelegd of wat we niet eens hebben uitgelegd. Dat heeft ons zo getriggerd om ook gewoon hem weer op te zoeken. Zo van, dit zijn de nieuwe nummers. Hij heeft alles al gehoord wat op de plaat komt. En hij zegt van we weten wat we gaan doen. En dat voelt gewoon heel vertrouwd. En het allerbelangrijkste is natuurlijk ook dat je in een plek komt waar je juist die emotie kwijt kan. En het is gewoon een prachtige plek waar we terecht kunnen. En dat, Studio Spitsbergen is fantastisch. En Focus heeft opgenomen Herman Brood in de vroegere jaren voordat Bouke er zelf zat. Die zit er sinds 2003. Maar er staat gewoon geweldige apparatuur en dat is echt iets wat, als we daar nog voor zouden moeten crowdfunden, dan kan je dat bedrag wel keer 4 doen, denk ik. Maar dat terzijde is het gewoon, het is inderdaad echt een klik en je vertrouwt het ook toe. En daarnaast het bedrag natuurlijk, we doen alles in eigen beheer. Dus er is geen sprake van een scene-deal, dus alles wat wij opnemen blijft ook van ons. En dat is namelijk wat we gewoon heel graag willen. En natuurlijk, je kan voor €4.000 opnemen, maar dan gaan we er niet vanuit dat er het optimale uit het album wordt gehaald wat erin zit. Nou, je hebt een mooi, en dat vind ik heel leuk en ook lekker eigenwijs. De lat gewoon hartstikke hoog. Absoluut. Dat mag toch? Absoluut. Ja, maar goed, als je het niet halen, wat dan? Jullie gaan wel het een en ander al in beweging zetten dus. Ja. We gaan er gewoon vanuit dat we het gaan halen. You just do it. We gaan het gewoon doen. Ja. Absoluut. Want jullie zeiden al even, nummers zijn in principe allemaal al klaar dus? Nou, nog niet allemaal. Er moeten volgens mij nog 2 nummers geschreven worden. Voor, zoiets afgemaakt. Ja, er liggen heel veel kleine ideetjes, alleen het is nu nog samenvoegen. En dan de studio in. Ja, nog een halfjaartje. Ja, want 1 keer in de studio, dan wil je ook echt, moet je echt aan de bak, hè? We hebben natuurlijk allemaal ook nog onze studie en alles ernaast. En we doen het in delen. Geen zomervakantie dit jaar, wel zomervakantie, maar we zitten ongeveer 8 weken gaan we naar de studio. En we gaan volgende week ook al beginnen. Dus het is opgedeeld over een heel half jaar. En in eind augustus moet het helemaal klaar zijn. En dan gaan we het laten horen. Go for it, guys. En dan komen jullie hier terug met het nieuwe album. Zullen we dat gewoon afspreken? Hey, doe even een oproep, want dit is natuurlijk voor de kunsten. En daar geven wij graag een podium aan. Dus dat is de camera en dit is de radio. Doe een oproep.
Overtuigen mensen, drama. Help deze muzikant. Ja, nee, wij zijn Holloman. Wij zijn een alternatieve rockband uit Groningen. En we zijn een crowdfunding campagne gestart voor ons debuutalbum, wat wij in oktober 2018 willen gaan uitbrengen. We zitten op 17%. We hebben nog maar €1700 en we willen heel graag nog wat meer. Er zijn hele leuke tegenprestaties. Ga naar www.voordekunst.nl en zoek Holloman op met een E. En doneer alsjeblieft een beetje of heel veel wat je kwijt kan. En help ons bij het realiseren van deze droom.